Dat moet ten eerste beter wat articulatie betreft. Het moet veel zachter bassen met het slagwerk. Hè. Anders wordt het dik. Poep, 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 poep. Heel licht spelen, nogmaals. Het is nu veel beter daar, maar wel decrescendo maken. Ja, dat zijn vergissingen en dat is menselijk. We zijn een paar dagen op bezoek geweest bij Vara's brassband van het jaar, de Waltzang. Iedere zaterdag wordt er gerepeteerd, deze keer in het dorpshuis van Kootster Tille. Pas op hoor, dit stukje dat is heel gek, maar dat moet niet te veel slagwerk, komt straks wel. Heel zacht erin komen. Nog een keer vanaf A, het moet meer top, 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 3, 4. Maar nou heb ik bij B, krijg ik dan nog slagwerk, ja? Klopt dat? Mooi, dan komt het heel zachter daarbij, B. Pauze. Ja. Vader weer heeft wil. Dat is voor die banden dat mooi, dat is een heides voor de band uiteindelijk. Ja, dat Ja, is dit was een beetje ja, een bekend thema, maar een beetje niet wel mooi. Maar dan gaan we wel langer op repeteren. Jij mag op repeteren. Maar die, Bramwin, dat is denk ik heel aardig. Dat is wel... We hebben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, langer dan een jaar uren. Ja, langer. Dit wordt al 8 minuten. Voor de eerste is het lang stuk een countdown. Countdown door het ik 8 minuten, wel 16. En dan speelt het weer een beetje meer. Hoe zou je eigenlijk een brassband omschrijven, meneer Brouwer? U bedoelt muzikaal? Ja? Nou ja, het is een koperen orkest natuurlijk van allemaal koperbladers. En daar worden speciale eisen aan gesteld wat de klankkleur betreft, de balans. En individueel moeten de leden gewoon hun mannetje staan wat de partij betreft. Want het is een kleine club. Of een vrouwtje, hè? Of een vrouwtje natuurlijk, Ja, maar uiteraard. 2 meisjes hier, waar zijn die meisjes? 2 zijn er, ja. Hoe komen jullie even hier? Jongens, kom hier. Hoe is het nou om als 2 meisjes in zo'n club met jongens te zitten? Ja, mooi hoor. Ja. Hoe vinden jullie het samen? Nou, wij vinden het wel mooi. Ja? We hebben wel lang hoor. Worden jullie niet te veel geplaagd? Nou, jawel hoor. Ja, wel. Ze kunnen het wel, maar. En wat spelen jullie? Hetzelfde instrument? Alt en hoorn. Alt en horen. Ja. Ja, en dat wou ik van meneer Brouwer nou weer weten. Want u zei er, ieder kind zoekt een instrument uit dat bij hem past, hè? Ja, dat is heel typisch, maar als je dus met kinderen begint en je zoekt dus de instrumenten uit, dan heb je, nou zeg maar 20 instrumenten, je hebt 20 kinderen. En dan vertel je wat van het instrument, je laat het horen. En is het heel typisch, dan zeg je tegen die kinderen op een gegeven moment van nou, wat zou je nou graag willen spelen? En dan zoeken ze, in de meeste gevallen zoeken ze het instrument al uit wat ze zelf eigenlijk wat bij hen past. En begin je dus en je vertelt er niets van het instrument. En je vraagt aan die kinderen wie wil er euphonium spelen, steekt niemand de vinger op. Vraag je wie wil de trompet spelen, heb je 20 vingers in de lucht. Maar ik geloof nog niet dat je kunt zeggen van nou de Kopernoch groep dat is een
ander type. Het is wel zo dat je... een cornetist is een andere persoon dan een bassist weer. Het is gewoon een kwestie van de mentaliteit, de instelling van de persoon, die is erg belangrijk. Maar wat is een cornetist dan voor een persoon? Ja, dat is een... Kijk, een cornetist die doet gauw een das om. Hè? En das voor, enzovoort. En dat is erg moeilijk. Kijk, het komt van binnenuit. Dat is zo moeilijk om dat eigenlijk te verwoordelijken. En als ik ze zo zie lopen, en dat is hier een gezegde, dat gebruik ik niet. Je kunt aan het lopen eigenlijk wel zien al wat van instrument ze moeten hebben. Dat komt van binnenuit. Is het waar wat u nu trouwens zegt? Ja, ik weet niet of het te zien is, maar het is wel zo. Hij kan niet een meisje, want ik heb alles gehad. Nou, cornet en bugel en trompet en trombone en bas. Ja, ik speel nu bas. Ja. Het zijn veelzijdige persoonlijkheden die dat allemaal... Ja, je moet alles kunnen. Trombonist is zeer veelzijdig als het goed is. Ja, neem nou een tuba, die hoeft alleen maar hard of mooi, maar trombonist die moet heel zacht, lyrisch, moet ook heel martiaal kunnen, heel luid. Zo. Ja. Dat is nou het mooie van trombonist wezen. Als je ooit trombonist wordt tenminste. En als je nou met z'n allen speelt en je denkt, nou gaat het echt goed. Wat is dat dan voor een soort gevoel? Nou, misschien is dat wel high, ik weet het niet. Maar het is, ja, dat gaat gewoon geweldig. Dan heb je er plezier in en dan ga je ook altijd door. Dan kan je uren doorgaan. Hebt u nog een typische bassist? Nou, een bassist die komt meestal te laat op de repetitie. Hij is zijn muziek altijd kwijt. Het hele orkest zit klaar, maar de bassist nog niet. Moet altijd op wachten. Dat is echt artiest. Jij bent een echte bassist. Dat zegt de dirigent, ja. Maar waarom heb je bas gekozen? Nou, om deze reden. Het ligt makkelijk. Het is weinig van... Dit zijn pom pom pom. Dit is een beetje het luie werk. Ja, inderdaad. Ja, dat zegt ik zo wel, maar natuurlijk... de bas is het fundament van het orkest. Dus eigenlijk wat de klankkleur betreft, een van de belangrijkste instrumenten. Dus als hij er eenmaal is, dan wilt u hem toch niet missen? Als hij eenmaal is en hij zit klaar en de toeter die zit voor de mond, dan is het uitstekend. Dan is het wel in orde, maar dat duurt allemaal wat lang. Ja, dames, tijd beginnen. Gaat u zitten. Als voordat we verder gaan, geven we graag eerst het woord even aan de voorzitter. Ja, dat betreft dus een brief die wij gekregen hebben van de componist van het stuk dat wij gespeeld hebben bij de VARA. En dit is een hele leuke brief. Ik zal hem jullie even voorlezen. Mijn heren, graag wil ik u allen mijn bijzondere erkentelijkheid betuigen voor de fantastische uitvoering van mijn compositie Variations on a Japanese Folk Song. Zowel van de uitvoering tijdens het festival op 15 mei jongstleden als van de radio-uitzending heb ik erg genoten. Gelukkig nu is niet uitsluitend een staaltje van technisch kunnen, hoe goed het ook was, maar een vloeiend samensmelten van grote technische vaardigheid en muzikaliteit. Alles bij elkaar, een geweldige prestatie van dirigent en het zo jeugdige orkest. Ik zal aan mijn Japanse vrienden laten horen hoe goed een Nederlands orkest Japanse volksmuziek kan spelen. Mijn oprechte gelukwensen ook met uw benoeming tot VARA's Braasband van het jaar. Ik hoop dat u er veel genoegen aan zult beleven en wens u alle succes toe voor de toekomst. Met vriendelijke groeten, Henk van Lijnschoten. Ik vind het een geweldig... Ik geef nu even het woord aan Jaapie Dijkstra. Die heeft het programma voor de einduitvoering op 25 juni in Sluisterveen. Heeft hij al klaar. Ja, ik zal het wel even voorlezen. Ten eerste die Cossack Patrol, die we zo net door geweest zijn. De Variations on a Japanese Folk Song, ook spelen we daar ook. En dan is er ook nog een stukje van allemaal liederen die we met kinderkoor spelen. Maar die muziek die krijgen we nou. Verder Countdown, Sandy and Jock, Trombola, Waltzangtune, Tyrolean Tubas, March with the Beat en Brandweer. Ja, dat is het programma dus voor 25 juni, de einduitvoering. En sommige stukjes spelen we dus ook in dit tent volgende week. Nou, dat was het. Af. Het moet precies gelijk. Dan hoor ik weer een hoorn te vroeg, dan hoor ik weer een alt te vroeg. Dat moet niet precies gelijk. Concentreren. Dat kan prachtig klinken. Het is schijnbaar zo verhip eenvoudig en daardoor is het zo moeilijk. Doordat het schijnbaar eenvoudig lijkt. Nog één, we doen het nu een beetje vlugger.
Dat kan even uitpakken. Dat je in de brassband speelt van de muziekschool van Buitenpost, geef je hier ook les, hè? Ja. Hoe ben je zelf in de muziek terechtgekomen? Want het is gegaan via een drumband vroeger. Hoe oud was je toen? Een jaar of 10. Ja. En wou je toen meteen achter de trommels? Nou, het ging dus echt een drummer, die loopt op de weg. Je ziet het van vriendjes en zo. Dus via die weg is het gegaan eigenlijk. En toen? Toen is het veel verder gegroeid. Ik ben dus later verhuisd. Ben ik hier in Buitenpost bij de drumband gekomen. Ze hebben hier later een gospelgroep opgericht. Daar ben ik in terecht gekomen. En in diezelfde tijd dat ik bij die gospelgroep kwam, ben ik dus ook bij dit orkest gekomen van de muziekschool. We staan nog niet zo lang. Nou, ongeveer 6 jaar. Het had vroeger de samenstelling van fanfare, een stuk of 50 jongeren. Is er veel verschil met een fanfareorkest? Met braasband bedoelt u? Ja? Ja, vind ik wel. Dan heb ik wel de braasband meegemaakt eigenlijk in een later stadium, dus dat het kwalitatief eigenlijk wat beter werd. Maar het spreekt me persoonlijk meer aan. Misschien omdat de braasband in de omgeving misschien iets beter zijn over het algemeen dan de fanfare. En een symfonieorkest, of je dat? Oh, dat is natuurlijk de absoluut einde. Ja? Zou je daar eigenlijk in terecht willen komen? Nou, als ik de kans zou krijgen, dan zou ik dat graag doen. Maar dat is erg moeilijk. Krijg je zelf ook les in lesgeven? Ja, ik zit aan de Muziekpedagogische Academie in Leeuwarden. En daar start ik in september mee, met het eerste jaar. En daar behandelen ze dus deze stof. En dat vind ik ontzettend mooi. Dat lesgeven, zouden we daar iets van kunnen zien nou? Hier met de jongens waar je gaat repeteren? Ik wil wel even gaan proberen, ja. Oké. Oké jongens, we beginnen even met nummer 4. Ja? Ik geef even het tempo aan. Dit is tempo. 1, 2, 3, 4. Ja, gaan. 3, 4. Hebben jullie veel geoefend voor het concours?
Ja, de laatste 4 weken 2 maal per week. Hoe vond je het stuk van Lijnschoten? Voor ons ontzettend aantrekkelijk als slagwerk. We hadden dus met 3 maanden heel veel te doen. Leuke instrumenten, veel anders dan anders. Ja, het was heel mooi. Jongelui, geachte aanwezigen. Het klinkt enigszins chauvinistisch, maar we zijn er wel trots op dat juist de Friese braasbands zo'n prachtige prestatie geleverd hebben op het festival van de VARA. Het is waardevol dat onze muziekschool een bijdrage mag leveren tot het in stand houden van de plaatselijke muziekverenigingen. Een stukje folklore dat wij niet graag zouden missen. Het is van belang dat de jongeren straks de plaatsen van de oudere muzikanten kunnen overnemen. Dat die jongeren er zijn, is wel duidelijk door onze braasband bewezen. Het hoogste aantal punten geëindigd op de eerste plaats. Een fraai succes waarmee wij de band graag van harte geluk wensen. Natuurlijk betrekken wij in deze felicitatie ook de dirigent Geert Brouwer, aan wiens pedagogische kwaliteiten onze school veel te danken heeft. Jongelui, nogmaals van harte geluk gewenst en we rekenen erop dat jullie na dit gezellig samen zijn nog wel iets voor ons willen spelen.
hebt zo'n prachtige brassband bij de Waldzang. Hoe komt u er eigenlijk aan? Nou, dat zal ik u graag vertellen. Het is zo, hier bestaat dus een streekmuziekschool de Waldzang. En het is een samenwerkingsorgaan geworden vanuit 4 gemeenten. De gemeenten Acht-Karspelen, Dantimedeel, Kolmeland en Tietjerkstradeel. Met een totaal inwonerbestand van ongeveer 80.000. Hier zitten er 2400 leerlingen, waarvan ongeveer een kleine 300 HFA-opleiding genieten. Het zijn dus kinderen die een harmonie- en fanfare orkestbeoefening proberen tot stand te brengen. En die worden gerecruiteerd vanuit de dorpen, leerlingen, jonge kinderen, die later in de orkesten moeten mee gaan spelen, plaatselijk. Maar nu de opleiding krijgen aan de streekmuziekschool. Oh ja, dus bijna ieder dorp in Friesland heeft nog een fanfare. Ieder dorp of een combinatie van een paar dorpen, maar toch inderdaad, dat streeft me toch wel naar. Zo is het wel. En deze kinderen krijgen dus les aan de muziekschool. Het zijn er totaal een 300 en er worden langzamerhand de meest begaafde kinderen uitgezocht en geselecteerd. En die komen dan te spelen in orkestjes. En uiteindelijk de top daarvan is de brassband en dat is eigenlijk ons visitekaartje van de streekmuziekschool. Inderdaad. Ja. Oh, heerlijk. En mag ik wel? Nou, ik vind het niet. Maar hoe vindt u zo'n receptie, zo'n ontvangst? Prachtig. Ja, zo ik, ja. Heb je trots op uw eigen band? Ja, ik ben er wel trots op. Ja, natuurlijk, dat is logisch. Niet alleen op deze band, maar ook om de gedachte dus dat de jeugd heel veel wil presteren. Men zegt vaak van er gebeurt zo weinig door de kinderen, maar dat is niet het geval. Wat u nu hebt gehoord, het orkest, dat is natuurlijk het einde. Het resultaat na veel jaren studie. Maar er zijn ook kleine groepjes die het ook uitstekend doen en waar we verwachten dat het later ook weer op topniveau kan musiceren. Nou hebt u ook wel gebocht volgens mij met uw dirigent. Dat is waar. Waar of niet? Ja, dat is waar, ja. Nee, dus je komt zelf iemand tegen die met zoveel plezier musiceert. Ja. En dat de kinderen er zelf ook zo'n plezier in hebben. Ja, ze zeggen wel eens tegen mij, hoe kan het nu dat de muziekschool zo'n succes heeft? En dan moet ik beslist zeggen, dat ligt hem aan de docenten. We hebben een prachtig mooie docentenkoor. Ja. Nou, meneer Brouwer is dus een van. En die heeft dus de gave dat hij niet alleen goed kan dirigeren en goed kan interpreteren, maar dat hij ook geweldig goed met die kinderen kan omgaan. Ja. Ja, je moet natuurlijk... Hij was een beetje verleden. Ja, dat mag. goed, je moet de leden mee hebben. Hè. Ja. Die moeten eigenlijk thuis moeten ze het waarmaken. Hè. Want wat je dus ziet op een concert, of wat het waar dan ook, in het openbaar, dat is natuurlijk een heel klein momentje. Maar thuis moet men toch per dag minstens een uur, 1,5 uur aan het instrument besteden. Maar dat doen ze, en dat hè? zijn hele vervelende oefeningen bij het lange.